Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are a heartbeat away, and the answers are all up to me. Give me. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joer weer mij een bijzondere gast om de tafel. En dat is een opvallende verschijning, kan ik je hem al vertellen. Hij, zij of het had in ieder geval een heel soort titel even besteed om prachtig mooi het uiterlijk deel te zetten van Curvelicious Diamond. Wil dit even niet midden wat de echte naam is, vind ik wel eens een keer leuk en spannend. Mooi, dat is de best. Graag gedaan. Ik vind het leuk dat je weer kan wijzen mij. Hoeveel tijd had het kosten om dus juist er prachtig uit? Een uur is het zien stiek van de spiegel. En ik zie het goed 12 uur in de auto hierheen. Dus 2 uur ongeveer. 2 uurtjes. En dan mij het onklaaien en alles erbij. On. Ja. Ik moest die krijgt in de halderskwon nog even verhoren. Maar. Nee, dat werd op de haakauto rijden, dat werd hem net. Nee, dat is echt gevaarlijk trouwens. Dus Ik maar het toch even weten. Gaat het hield het sneller, dat opmeidje? Ja, ik ben ooit begonnen bij 5 uur. Ik 5 uur werk om mijn make-up te doen. En nu doe ik het een uur en een kwartier ongeveer. Oral uren. En dan nog even onklaaien, dus 2 uurtjes. En dan moeite door 2 heel uren. Want dan kijk ik wat aparts met stientjes of zo dingetjes opplakken. Want dan kost gewoon extra tijd. Maar voor de rest, nee. 2 uurtjes is wel mat kennen. Ja. Had dan net zoiets van, oh god, ga ik weer? Of is het elke dag wel leuk? Ja, ik vind eigenlijk elke dag wel leuk. Want ik krijg elke dag gewoon... dat is gewoon de creativiteit. Dat is gewoon de wankers weer zin aan haast. Ik ga nou je reed met zwart. Maar ik roze met blauw en peers. Dan kind of geel bij green. Ja, ik kan gewoon doen wat ik wil. En dat is gewoon zo... Die vrijheid is gewoon heel lekker. Ja, dat is gewoon eigenlijk wankers weer zin in haast. Een prachtig bos. Het is wat reed, peersachtig hier. Ja, en de achterkant is brandweerreed. De uiteindelijke puntjes. En daar zit een beetje peers in. Donkerreed. Ja. Ja, fantastisch. Nou, geweldig mooi in de kleren. En het is... Valentijnsdag is duurt natuurlijk als we dit opnemen. Dus ik dacht, nou, mijn hartjes aan. Hè? En die schoon. Ja, Hakken, 15 centimeter? 26. 26? Ja. Ja. 26. Ja. Dat was leren, denk ik, of net om daarop te rennen. Nou, ik hier zag ik het natuurtalent. Ik kwam voor het eerst in deze squannenwinkel werd ze deze verkeerpje. Ik loop zo een keer steen en ik ren voort. Ja. Fascinerend. En die vrouw die zei inderdaad eigenlijk, ja, fascinerend dat kan. Ja. Is Curvelicious Diamond een personage? Hoe sjost er zelf nee? Ik denk dat het ja, hoe mag dat nemen? Een persoon is die in me zit, maar die ik net elke dag zien laten ken. Het is steeds maar iets wat het is een creatieve vorm van uiting van kunst. Het is iets wat bij me is, maar toch echt weer net. Het past bij mezelf, maar het past echt bij Curva, steeds maar. Het is een beetje de middenstreep van mij. Waar ik uiteindelijk op uitkom, steeds maar. Toch een beetje die personages als die in een film spelen, Ja. Ja, het is echt wel een oude persoon, maar het bloot toch nog steeds me. Kruip in de huid van. Ja, Die het zelf helemaal ontwikkelen haast dus. in principe wel, ja. Ja. Ja, De komst uit de Trium. ja. We nemen mee opzet even die echte namen net, want dit is echt een echte naam als die in die rol zit. Hè? Ja, klopt. Ja. Ja, kostte die dat moeite? Of juist net om in die rol te bluwen op het moment dat ze er zo uitjost? Ik zeg dat dit zodra ik een wimpers er weer afpak en de broek eraf gaat, is het klaar. Is dat dus het transformatiemoment? Dat is het transformatiemoment. Ja. Ja. Als ik dan de jurk gewoon door uiteindelijk, als die dan echt
onkleist. En nou, ik had nou geen sieraden, maar dat ik dan de sieraden om, door het hier komt erop en de wimpers. En dan draai ik een keer in de rond en dan check je de spiegel. Dan denk ik, ja, daar gaan we. Ja. Ja. En zodra we dan weer achterkomen en gaat er weer aan, dan denk ik, ja, en nou wil ik weer naar huis. En Jos, die zei wat was beneemd als een drag queen. Ja. Dat dekt ik de lading? Ja, absoluut. Ja. Ja, Ja. zeker. Wanneer had Curvelicious Diamond voor het eerst in de Trium in Hoes of hoe stritter rond? Kun je dat nog heugen? Ik denk dat het weer in 2019, denk ik. Toen wie het nog net echt Curvelicious Diamond. Dat heb ik in het oren-interview toen ze bij ons thuis best hadden. Dat ik het wie mij Pride hier in Ljouwert. Toen ik wel helemaal opmaken, maar geen proek en geen hegenhakken, et cetera. Toen ben ik krijg van de corona die het echt wat meer begang ermee. En zij is het baltje een beetje begang te rijden. En na de corona die is gewoon echt ontploft. Het is gewoon... ik vlug van hot naar her, van Amsterdam naar Rotterdam, naar Den Haag. En dan weer naar Grijns en dan weer naar Ljouwert. En dan ben ik hier weer en dan ben ik daar. Ja. Dus het is gewoon... Het had wel mijn leven echt verloren, zeg maar. Ja. Want toen best, begreep ik, 4 keer in de week op paard als Curvelicious? Soms wel, ja. De ene week is het wel wat meer dan de andere weken. Maar de laatste tijd is het toch wel echt 3, 4 keer in de week vaak. Ja. Is dat het gedroomde bestaan? Ja, ik denk toch wel dat de entertainment-industrie toch echt wel een droom bestaan van mij is. Dus gewoon elke dag die creatieve vrijheid kwijtkist in een uiting van een kunstvorm die net iedereen dood of ken of dwaat dwaan, maar zich er wel in waarom vind ik dat ze in het publiek zitten. Dat is het een beetje. Is het kunst, vindt? Ja, het is een kunstvorm, absoluut. Was toch steeds het personage, er zit een bepaalde En uitstraling bij. Het krijgt dus mijn kunst, het krijgt dus een schilderij. Het is een vorm van expressie. Bijvoorbeeld... lessen hier we een show en... dat wie een beetje al je wat verdrietig online zeg maar dus ik kan al je trin maken maar wel mijn glitters erheen dat het krijgt leek of hij glitters trainen zeg maar dat is dan toch een beetje van dan kun je toch een beetje inleven in wat er al je gaande is wat er al je gebeurd is dan kun je de realiteit meenemen kun je het dagelijks leven meenemen het is maar krijg best zin onhaast. Ja, ik heb je gezegd dat ik raasverf, dat kan ik drag wezen. Ben ik best wel volle die gekleurde gezichten gebroken om een vorm van expressie in te litten of dergelijke. Ja, het is gewoon heel verschillend. Maar krijg wij zin om hadden ook. Steeds komt iets. Lekker toch? Ja, vrije beroep inderdaad. Nee. Hoe lang dwars dat al om die zelf volledig te wijzen en te jaans als het wijze worst? Ik denk dat ik wel echt al jaren mij gewoon als een ander, laat ik het zo zeggen, een oorspersoon als een trosnee. Net één is trosnee van mij. Ik zeg dat iedereen had wel iets aparts, maar dat meestal echt naar me zeggen als van, nou, die is oors. Zo. En er ben best wel volle mensen die het Jimmy opzuggen. En ik ben in de coronatijd ik begang met TikTok en daar ga ik echt wel ben ik mij inspireerd die gewoon bang binnen om zichzelf te wijzen en dan zei ik altijd kom alsjeblieft naar mijn tas toe mijn berichtje we kunnen erop praten we kunnen erop bellen whatever was maar worst en zo komt ze toch achter dat er voor heel veel mensen een gevangenschap is om oors te wijzen dat ze net ervan uit waren te komen om zichzelf te wijzen en dat vind ik gewoon echt een ding als je mij net zien wil dan je de kant maar uit ik ben daar super makkelijk in. Ja. Mooi verhaal. Prachtig. Ja. En dan geven we wie weinig op trop praten. Maar we draaien muziek. En we zetten nu tijd bij Whitney Houston. Ja. Ik was wat documentaires en films was zien en ik was wat stukken lezen. En Whitney Houston komt er op pregnant steeds weer naar voren bij een heel pro drag queens. Ja. Als een soort queen haast, hè, is het? Ja, het is de... Nou ja, ze hadden het noemen zelf maken Queen of the Night. Maar ze wie wel echt... haar noemen dus haar gewoon heel volle gevoel. En dat is gewoon vaak iets wat je echt oerbrengen wil op het podium. Hè? Het is de kunst om de lip-sync zo strak mogelijk op het noemer te krijgen. Dus de woorden zo strak mogelijk proberen na te doen. En dan die uithalen. En dat is kunst. Dat is een heel protemezing. En dan vooral gruttere clubs, gruttere podia's. Die letten daar gewoon heel scherp op. Kist het of kist het net? Kist het net? Hoeven die echt net?
Dus en dat komt daarom aardig- kies aardig een hele precies nog dus. Ja, dat komt echt best wel heel correct. Ja. Ja. Ja, en een fantastische zangeres natuurlijk. Ja. Muzikaal. Heel muzikaal, ja. Broekst het vaak van die shows? Ja, verschillende nummers. Ik vind net alles showwaardig, om het zo maar te zeggen. Er zit ik wel echt nummers bij, dat vind ik dan echt meer van in de auto waar ik onderwijs ben. Gewoon lekker rustgevend in de auto kon rijden ben, zo. Maar er zit ik echt wel nummers bij, er ben wel echt knallers. We hadden natuurlijk de klassiekers I Will Always Love You, I Have Nothing, I Wanna Dance With Somebody. Dat zijn toch wel echt de nummertjes die bij mij bovenaan in de lijst staan, had ik Whitney kiezen moest, zeg maar. Ja. Maar in dit geval dus One Moment in Time. Ja, prachtig. Ja. Man, prachtig. Prachtig nummer. Nou, ja, we gaan even naar een andere dame daar die minstens zo populair is, denk ik, onder de drag queens. Madonna. Ja. Ik wil een voorbeeld, hè? Heel groot voorbeeld. Maar dan mag ik wel zeggen dat ik eigenlijk de albums die ze maken had voordat ik geboren ben, mooier vind dan die daarna. Oh ja? Ja. Ja, ik vind bijvoorbeeld Erotica van Madonna een heel goed album. En dat is gewoon heel oud. Dat is al heel oud. Ja. Maar dat vind ik gewoon mooi. Het is echt nog dat krasserige van vroeger. Het is net scherp, het is net strak. En het is gewoon... Ik vind die vibe gewoon heel fijn. Dit hele album is gewoon een beetje op in je lijn lutsen, maar het is toch oors. En een vrouw die meer als Whitney Houston nog het experiment zocht had ik. Maar haar uiterlijk en maar haar shows. En ik maar ze had natuurlijk de folk culture ook een beetje naar vorm gebracht. Toen ze dat nummer had ze natuurlijk ook maken dat wie al je geïnspireerd op die wereld natuurlijk. En daar had ze hele iconische optredens bij die op VMA's en et cetera. Dat ze echt zo'n soort mensen die in die groepen vallen, mij nam en hun expressies op het podium uit te lieten in vorm van dans en lichaamsbeweging, et cetera. Ja, want zij had echt wel wat verloren hè, in dat opzicht. Zij had best wel volle verloren, ja. Zij had best wel wat rond in, ja. Dan draait ik in dit geval Madonna en het nummer Music. Madonna en het nummer Music zie op het muzieklistje van mijn gast van Joert. Een bijzondere, want ze is fantastisch ongekleid, maar ik kan er even bij zitten. En 4 keer per week ik op een paard als Curvelicious Diamond. Opgegroeid in de Triemen, de Wennestek nog steeds trouwens. Ja, klopt. Zo'n dorp en dit bestaan. Schuurt dat of net? Nee. Botst het of net? Nee, ik haar een heel protest natuurlijk. Social media is natuurlijk moment is super hot. Ja. Ik haar elk social media platform bijna wel. Of nou ja, Twitter en Instagram, Facebook. En daar wil ik gewoon heel prot op volgen. Daar wil ik gewoon prot reageren. Ik meestal uit het dorp, die vinden het leuk en die vinden het mooi. En het is gewoon wel lastig om het te combineren met het dorp. Ik ken het echt iets betekenen je vaak van het dorp. Dat is natuurlijk wat wij haar echt een super... We hadden een wiet boert, dus eigenlijk is het een gehucht, zeiden ze dan toch? Omdat het een wiet boert had. Ja. En, maar ze vinden het wel heel leuk. En ze hadden er heel veel respect voor dat ik het door, dat ik het dwaar en dat het uiteindelijk toch... dat ik toch gewoon door wat ik wil en waar ik zin in ha. In dat opzicht een veilige omjouwing dus. Best wel een veilige omjouwing, ja, absoluut. Ja, En dat hield ik van thuis. ja absoluut. Ja. Usmem die... ik weet nog wel dat ze de eerste keer... Toen ik voetgieën, hiek ik zo'n soort squallen die ik nou kon halen en dan iets zwart. En hiek een heel kwart jurk, zei ze, mat dat zaak, zei je dat matza. Maar nou vindt ze het alleen maar mooi. En ze helpt bij het uitziekje van de kleren. En ze helpt wel eens mij proeken, had het net in goed die model. Wel, mijn mem is kapster, dus die ken ik protten. Ze had dit net maken trouwens, ja. Dit had ik mij het zien litten, maar... Wanneer kwam die interesse eigenlijk in? Begon het met het drag queenschap of kwam het met de wens om te transformeren? Ik ben altijd bezig met make-up. En dat vond ik altijd heel leuk. En zag ik wil eens gewoon op paard naar clubs en weet ik het wat, alle jaar. En toen wie ik op de Pride en toen dacht ik, ja, het is toch wel iets... Ik hier wel vaker zien en toch wel iets wat ik dacht van... Nou, ik wil eens een keer een gakje op bergje. En zo ben ik eigenlijk daar een beetje mee begonnen. Ja. En zo ben ik er een beetje inrollen. En
Nou zitten we hier. Ja, prachtig. Ja. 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 En had ze, prachtig uiterlijk. En daar gist ik dus ook helemaal voor. Ja. Toch kan ik me voorstellen, het triemen, die zit op die kamertje. En dan begint de wereld een beetje voor die te iepenen. Ja. Dat is denk ik van de generatie dat er al behoorlijk wat internet wie denk ik, of Ja, net? ja, ja. Is dat in Veenstra op de Vroord West? Ik denk wel dat social media een protedien had. Ja. Ik had eerst hier alleen nog een Instagram-account. En daar plaats ik dan wat op. En dan probeer ik dat zo vol mogelijk de mensen in mijn omgeving een beetje boeten te houden. En uiteindelijk... Anonieme titels. En, Nou, uiteindelijk dacht ik, fuck it, ik plaats het gewoon op Facebook. En het blikte dus dat mensen het helemaal fantastisch vonden. Ja. En nou plaats ik het dus op beide. Want Instagram is natuurlijk wel een beetje... Nou ja, meer onder de jeugd dan onder de gemiddelde leeftijd, steeds. Maar dus die weer wat meer van de Facebook. Dus daar plaats ik het dan tegelijk op. Ja. Zodat ze dan een beetje mij kregen. Waar kan je uithingen, waar kan je rond uit fretten ben. En zulke soort dingetjes wat. Maar de fase daarvoor, hè, het zien, het lezen, het ontdekken van dat er een oorwereld überhaupt is. En dat daar ook iets verdijt, misschien te heilen is. Ja. Dat werkt internet vooral? Of hast ooit vriendjes of vriendinnetjes? Het is een beetje een mix van beide. Ik ben gewoon een keer zaterdag uitgegaan naar een kroeg werd zulke optredens jong. En toen zeiden ze van, nou, was het oors ek een noemerke dwan, hè? Want dan kun je zien hoe het is om dat te dwan. Toen zei ik, ja, nou, dat lijkt me wel wat. Dus nou, dat hing dingen. En uiteindelijk is het zaadbaltje een beetje begang te raaien. En ben ik nou... booked en busy. Overal onderwijs. Ja. Ja, best een act eigenlijk, hè? Ja. De boek's een act, in principe. Ja, een show. Ja. Hoe dreig is het om in dat wereldje te lonen te komen? Ik bedoel, het klinkt vrij uitnodigend. Door best ergens, dom maar een keer mij. Dat klinkt wel dat... Ze ben heel vrij. Ik ben heel iepen. We willen eigenlijk iedereen een nieuwe kans. Kids on the block, zeg maar. Ja, we willen iedereen eigenlijk een kans aan. En wie neem ik heel graag mee onder uw vleugels. Om tips te gaan, helpen, make-up, hier... waar bestel ik wat, waar kan ik wat krijgen, kleden, squon... Het gaat van de panties dat het ondergewot om het spul alle jaar te plak te houden. Maar dat ben alle je dingetjes. Du moest even weten, waar kan ik het krijgen? Hoe doe ik het on? Hoe gebruik ik iets? Hoe doe ik dit? Hoe doe ik dat? En ik vind het gewoon heel leuk om nieuwe mensen daarin mee te nemen. Want het is gewoon echt een wereldje op zich. Als naar de grote steden, daar is best wel wat haat en nijd, zei ik altijd. Dat is de ene gunte oren dijlucht in de eigen net. Ja, daar hoop jaloezie. Nou, ze door het leerst al de boeking zelf natuurlijk. Maar ja, er werd ook wel eens een oorvregen. Nou ja, dan is het boeg of basta meestal een beetje steedsbaar. Ja. Ja. En dat hebben we hier in het noorden gelukkig net. Waar ben je maar een leuke club. En wie door al je wat om de beurt. We hadden dan in een kroeg in Grains. Werden we dan 2 keer in de maand optreden kennen. En ik regel je achter de schermen daar ik dan een beetje de boeking en wanneer er een beurt is. En zo probeer ik iedereen gewoon een gelijke kans te aan. Beetje regelneef dus. Ja, eigenlijk wel. Ja. En dus bel ik dan iedereen wat in de route. En dan zorg ik dat iedereen op het podium op tiet is. En de muziek kleest het. En de kroegen klever is. De meesten er binnen, et cetera, et cetera. Want is er iets van een scene? Een soort circuit van sound bijvoorbeeld? Nou, hier in het noorden is gewoon heel weinig. We hebben hier nou wel... is het deze zaterdag? Gaan ze dan wel een soort queer evenement voor queer mensen. Dus dat is dus natuurlijk de hele LGBTQ+I community. Dat is eigenlijk, had het in Liauten Perien West, dat is toen gestopt. En dat was er nou weer een beetje ophevel, zeg maar. Want het is gewoon heel jammer dat er net een plak is voor die groep mensen die het echt gewoon vrij uitgaan kennen. Dus ik vind dat wel een heel goed ding. Maar in Grains had wel meerdere evenementen. West-Hennekist organiseren bij Oost. In Oosterstraat hadden ze 1 keer in de maand een queer evenement. Nou, we hadden een dragbar en ze hadden nog Misfit in de oude graanfabriek 1 keer in de Saffoletiert. Dus daar hebben we wel wat evenementen gegeven. Maar in de Randstad is gewoon natuurlijk big business. Daar is bijna elke jaar wel wat te doen. Op meerdere plakken. Bist er vaak in de Ronestad?
Ja, 1 keer in de week. Ja, Wist het paard wat te vaak vinden? wel. Oh ja, wel. Maar de eigen ticht. En zit er dan ook nog verder verschillen in als er bijvoorbeeld naar de grote steden een beetje zoals de Rotterdam, Amsterdam en Utrecht bijvoorbeeld, of in Den Haag? Ja, vaak binnen die steden inderdaad wel waar het meeste dienen wordt. Maar ik zie steeds meer dat er ook op lietsere steden, dat die steeds meer wel iets proberen om us daar toch heen te krijgen. En om toch iets met drag queens te organiseren. Omdat het toch wel echt het look meest. Maar het jouw meesting echt een gevoel van thuis, had ik het idee. Wij proberen toch iedereen gewoon een waardig gevoel te hebben van doe meesterwijs en doe bestjeest. Zo. Maar er zijn heel veel mensen die voelen zich buitensluiten van de wereld omdat ze zichzelf oors vinden. En dan denk ik, ja, we zijn gewoon mens, de meeste gewoon wijzen, de meeste gewoon dwan was het worst. Ja. Ja. Nou ja, de reden dat ik er goed begin, ik heb natuurlijk wel eens wat zien, bij documentaires, big leaks en reportages. En wat me altijd opvalt bij drag queens en queers en neem dat wereldje maar op, is hoe hier de ontzettende lol en de plezier, het wijgevoel, Ja, stiepelkoor. familie. Ja, eigenlijk de enorme wil om te scintillen, expressie, hè, dat aan de ene kant. Maar er zit echt vaak een heel dramatisch verhaal nog weer bij. Dat is hier op je post dat. Maar dat heel vaak zodat er ook wel een verdriet en moeilijkheden achter zitten. Drama's. Ik word het net klopt. groter meidje dan het is, maar dat komt een productie. Ja, er ben gewoon een hele protte mensen die dit gebruiken als vluchtweg van de werkelijke wereld. Ja, Ja. dat gevoel heb ik er wel eens bij. Ja, dus ze staan gewoon opsluiten in een club of in een kroeg. En daar komen gewoon mensen die het vaardij komen. En dan viel het gewoon dat mensen daar echt van die komen. Ja. En soms in het dagelijks leven is het van protte mensen gewoon moeilijk om zichzelf alsnog te kunnen wijzen. Omdat ze gewoon zien houden worden terug. Of familie, of omliggende kennissen, of de boetenwereld. Ja. En wordt dan het uiterlijk wat verroerd, hè? Dat maak ik die ook op. Ja. Vaak dan ook als een soort morkenbroek van de kijk die achter Beetje wel. Ja, vaak wel. Ja. Maar het komt een persoonlijke probleempje in bij mensen. Maar ze praten, juist een hoop Nou ja, vaak na de show en voor de show en door de weeks. Ik communiceer wel een heel protte bij de vrouw. Je weet ik dat steeds maar mijn werk ik wel. En ik zeg altijd, toen kerst alles bij me kwijt. Toen kerst overal hoe praten. En toen merk ik gewoon dat er best wel volle mensen bij volle dingen zitten. Ja. Maar dat is net alleen nog in onze community. Dat is in het algemene leven echt gewoon samen. Het leven is een gedoetje, zou je horen. Ja. Nee, maar ik neem een voorbeeld. Ik kom daar voorbij en ik zei die van hoe gaat het? En dan had hij eigenlijk een kut. Hij zei toch het gaat wel goed. Want anders dan gaat diegene vragen, maar waarom net? En daar had hij helemaal geen zin in. Nee. Dat is gewoon een ding. Ja. Mensen zijn vies te bang om hun expressie te tonen hoe ze zich eigenlijk voelen. En dat vind ik gewoon heel jammer. Want als je gewoon een mindere dij had, kun je dat gewoon zeggen. Ja. Doe ik op toch heel vrij en je hebt moer. Dat is er altijd wel bij die. Ja, ik zeg altijd de Bijbel is Iep, maar ik ben een Iepener. Ja. Dat is wel een mooi motto, ja. Best wel christelijk opvoed trouwens? Ja, absoluut. Ja, dat wel. Ja. Welke hoeken hervormd, gereformeerd of wist het net eens? Je hebt een vraag. Moest voor mij naar het kerk of voor? Ja, we gingen vroeger altijd naar het kerk, ja. Ja, ook geweldig, ja. Had je nog iets met christelijke geloof? Nee. Weer. Ik zei altijd, ik ken het Leo niet wat ik er nooit zien ha. En dat is maar één ding wat ik Leo en dat ben ik zelf. Want dat zie ik elke maand had ik in een spiegeltje, dan zie ik mezelf en daar Leo ook in. Ja. Had je al lang hoe dwam om jezelf daarin te accepteren? Nee. Dus curvelistjes wie eigenlijk gewoon een alle geaccepteerde. Ja, de naam maar zien je, maar ik bedoel... Een extremere vorm van mezelf. Zei ik altijd, als ik een vrouw zou wezen, zoek een zuidje. En zei ik altijd kwaadhoerig, de hak zo heeg mogelijk. En zo weinig mogelijk stof om me heen. Ja. En denk dat een curvelistjes wel leuk vinden soest, of zou het meer competitie wezen dan, als het vrouwen wezen soest? Weet ik net. Had ik waarom ze naar mijn jongeren zelf, en ik zou mezelf nooit zien komen in een clubbezoek, zei ze, die had bal. Ja. Want ik ben vroeger eigenlijk ook wel onzeker. Ik maar waar ik net alles. Totdat ik echt dat realisatiemoment kreeg van fuck it en ik doe het gewoon. Ja. En dan
Ik had toch wel een stukje oersleen in mijn jeugd, denk ik. Ja. Dat ik echt mezelf wel meer koe en steeds koe van ik hou van mezelf. Zo'n soort stukjes had ik toch best wel achter me litten, steeds maar. Ja. Je bent nog jong, gelukkig toch? Ik ben nog jong, ja, maar ik mis toch wel een stukje dat ik mijn liefde steeds maar omringd wie of leeft had bij mezelf. Dat ik dacht van, du bent een mooi persoon. Ik had mezelf heel lang haat. Dat ik dacht van, nou, waarom ik? Weet je wel, waarom had ik alles wijs als de rest? Waarom had ik dat waan? Ja. En uiteindelijk had ik het omarmd en had ik dacht van, ja, ik maak er maar het beste van meidje. Wie meidje er wat van. En ik wil een voorbeeld van oren meesting wezen. Maar daar moest je even terug heen. En ik snap het, ik wil. Ja. Er zit op een bepaalde leeftijd, was maar niet aan ding. Erbij jaren. Ja, klopt. En dat wie dus net zo. Nee, en ik voel er altijd krekboeten. Had Bot in best die om er toen wel bij te jaren? Of? Eigenlijk net. Ik had gewoon wel stand houden om mezelf. En dat ik gewoon dacht van, ik kan me wel aanpassen aan oren meesting, maar daar kom ik net verder mee. Nee. Muziek, exposé. Ja. What's the story? Point of no return. Ja. Ik denk vooruit met de guide. Ja, point of no return. Ja, ik denk als de kans die ik kregen had tot Safir en dat ik mezelf zo litte mij in wat ik doe en wat ik ken, denk ik, er is geen paard waarom, maar er is alleen nog vooruit. Dus point of no return. Ja. Point of no return, exposé. Stier op het muzieklistje van mijn gast van You, het Curvelicious Diamond. Komt van de trim, ben het eigenlijk nog trouwens, maar is eigenlijk het hele land wel trouw bij een act. Het is een drag queen act, om het zo maar te zeggen. Maar het is net zomaar een toneelstukje. Het is een deel van je persoonlijkheid. Dat groeit vaak door de jaren heen vanuit de jeugd. En dan evalueert dat tekst natuurlijk terug. Ik mag toch even weten, wanneer ik ga je hier. Ja, ik ga een sick. Dat hier. Hoe werkt dat? Hoe helst dat wij? Makken ze dat zelf? Wat bestelt dat? Ja, het kan overal wij komen. Wij gaan natuurlijk, of nou ja, wij. Ik ga vaste leveranciers die me hier leveren. Ik heb bijvoorbeeld, ik vertelde het correct al even tussen onder de muziek dat deze komt uit Duitsland wij. Daar heb ik een hele goede pruikenmaker. Ik ga in Engeland een hele goede hier. Maar ja, sinds de Brexit dan moest de dikke importkosten betalen, et cetera. Als doos nu komen is tussen kantoor. Nou ja, en gewoon online bestellen. Ik style ik zelf wel hier. Ik ken ik zelf wel een beetje hoe wij mij proeken om daar een beetje model in te krijgen. Stutjes, reset, et cetera. Hege ponies en dan grote stutten bovenop. Maar past alles? Of mag je bijvoorbeeld naar Duitsland om het eerst meer te litten? Of hoe werkt het dat in de praktijk? Je kunt zo aan de achterkant stellen. Je kunt dus litermeidje of gruttermeidje. Dat kist nou net zien, maar dat zit hier helemaal aan de achterkant. En er zitten dan elastieke bandjes en die kan ik dan onloeken. En die kan dan wordt er strakker, zeg maar. Dus dan loopt de zijkant meer naar binnen. Dus dan past eigenlijk iedereen. Ja. Want toen plakst het echt vast ook, hè? Ja, klopt. Ja, mijn huidlijm en hierlak. Oeh. Ja. En dat doet zeer dat het weer losmat aan? Dat doet wel zeer dat het er weer aan maakt. Ja, maar vertel eens, de soms hast shows, hast 4 verschillende proeken. Ja. En dan moet er dus 4 keer. Gewoon net na, ik denk een beetpak en eraan scoren. Dat zeg ik altijd. Ja. Scheelt het dan nog als het vrouw bent op dat moment? Want de vrouwelijke pijngrens leidt weer oors bij Molly, hè? Nou, ik jou net zo vol ergens om. Dus het valt bij mij ik wel een beetje daar. Ja. Nou ja, als die wordt in die rol bent, dan... Ja, nee. Ik denk dat het echt wennen is. Ik ben er inmiddels wel onwend, denk ik. Ja. Wat heeft het een ontdekkingstocht wijzen, al jarenlang voor mij? Van het eerste potleertje was Broeks van in eigen bewijs van spreken... dat hoest je nou aan tafel zit. Dat komt net van Menje op Tiesje. Nee,
Net van ben je op tiesdeer, nee. Het is een hele protte oefening. Ik ga heel lang oefend voordat ik tevreden ben met mijn make-up. En ik leer nog steeds. Dagelijks. Elke keer dat ik mijn make-up wed, dan denk ik toch... zo toch misschien dit een keer proberen. Nou ja, dan ben ik het al wel blij. Maar dan denk ik, nou, misschien... een keer werk is zou proberen om het west te doen. Ja. En er is ook gewoon nooit een einde op een leerproces, zei ik altijd. Dan kom ik bij oren queens te zien en die zeggen ze dan weer, nou, ik zou het zat doen en dan proberen ze dat, dan denk ik, dat werkt eigenlijk best wel. En ze vragen het een oor, waarom doe je dat zo? En dan zei ik van, nou, had die om me verteld, oh, oké, ik probeer je zo. En ze leest van mijn koor en oerelkoor van alles. Ja. In elk verhaaltje zit een hiërarchie. Ja. Als je nou een korbal hast, over schilders, of over drag queens, oerel is ergens een wereld, dat is het summum, dat is de place to be, die is goed. Die is, waar is de top van de drag queens te vinden? Ja, ik denk dat staan dan wel echt naar Amerika daarnaast. LA, Los Angeles, Las Vegas misschien? Ja, verschillende plakken wel. Ik heb gewoon persoonlijke favorieten die ik echt heel goed vind. Waar ik echt van steeds van lip sync perfect, dans perfect, entrees perfect, outfits altijd goed. Hoe waar hebben we het gewoon goede queens. Nou, ik kies altijd wel queens die in mijn lichaamspostuur passen. Dus we hebben bijvoorbeeld... Voluptueus, hè? Ja, volumieus. We worden wat haam naar te zien, maar die orenkist voorbij zien, zei ik altijd. Je hebt bijvoorbeeld Eureka O'Hara. Het is gewoon echt een stevige dame. En kennen goede dansje, goede looks, goede queen, mooie make-up. Gewoon een appeltje voor het oog om naar te kijken, zei ik altijd. Had ik dan weer filmpjes van haar voorbij komen of foto's. En ze had volle dienst aan Drag Race Amerika. Ik dien je op televisie, et cetera. En dat is gewoon haar persoonlijkheid vind ik echt heel leuk. Ja. En de spelers die ik wel wat onder staan hier en dan? Nou, net per se. Ik zit er wel eens naar van dat ik denk van, nou, dat vind ik echt leuk. En dan probeer ik er wel een eigen versie soms eens op te mijten. Maar ik vind wel creativiteit met die zeil bij komen. Maar het is net van een oorasje, maar toch hoe het iets dwamast. Ik had dit. Eigenwijs. Ja. Op diezelf in dat opzicht. Ja. En gewoon diezelf ook wijzen, hè? Ja, gewoon de waan. Gewoon de waan. Ja, gewoon proberen en gewoon de waan. Ja. Vind ik wel belangrijk. Ja. Ja, we gaan weer muziek draaien en we komen. Ja, dit zal ongetwijfeld vaak in die show te horen komen. Chaka Khan. Ja. Dit is ook wel een queer favoriet eigenlijk. Ja, ik zei altijd dat ik in een club steer, in een gay club steer, en dit nummer wordt net draaide de Janne net compleet. Nee, hè? Nee, dat mat er gewoon bij. Ja, en in een drag queen show, ja, dan kun je natuurlijk net eisen dat het elke show dienen wordt. Maar dat ik steeds dat het maandelijks voorbij komt, dat het toch wel echt een keer dienen wordt. En dan wel vaak er nog een oren in. En iedereen kent dit nummer eigenlijk wel. Maar het is gewoon een beetje, ja... Het is een hit. Het past bij onze community. Ja. Absolute klassieker. I'm Every Woman van Chaka Khan. En wordt vaak broekt. Toch mijn gast in de show. Curvelicious Diamond. We draaien aan nog hier een plaat. Die komt van Sia. Maar eerst maar even naar het wereldje. Has je de vreun, echte vreun in dit vrootje? Hoe zit dat eigenlijk qua born die opbouwen is met de meisjes? Nou, ik ga er was het een beetje zien als vriendschappen. Dus de ene is wat closer dan de oren, zeg maar. Maar er ben echt een peervrouw. Je werkt echt een protte bij op paard ben. Werk ik een protte te geren bij shows toch. En er is iemand die liekt het echt redelijk bot op mij. Onze make-up is heel... Suske, als het ware. Dat is mijn zuske in principe. Ja, ik haar... meerdere zusters en ik had kinderen, om het samen te zeggen, die ik onder mijn vleugeltjes nam, had die ik een beetje opvoed haar in wereldjes, zeg maar.
Maar ja, dat is echt mijn zuster. Uw make-up lijkt totaal net op elkaar, maar uw gezicht wel. En wij hebben volle dezelfde kleren. Dus dan doen wij ook wel de iconische duetjes van de Weather Girls en Donna Summer en Barbara Streisand. Kiss Fast ook wel. No More Tears, Enough is Enough. Zulke soort dingetjes. Dat is dan, komt dan om bad. Maar ja, en dan ben ook de ene is wat closer maar als de oren. Maar ik wil net zeggen dat ik ruzie heb met ien of zo. Ik ken het maar iedereen vaak wel goed vinden in de wereld. En ik zei ze ook altijd kapper voor en Gazia. Ja. En wie maakt er misschien aan wat van mij is, die gaan nou meest of net. En de hele show kinderen hing je als het in je wel leuk vindt of net. Ja. Maar zet gewoon het beste beentje voor een meidje er het beste van, zei ze altijd. Ja, want doe Trace de Prodde op. Dat is eigenlijk altijd wel in groepsvorm dus? Of had je wel solo show? Soms ben ik wel eens alleenig, maar vaak is mij nog 1 of 2 extra. Ja, mijn tweede bij. Ja. Wat doe je die eigen boeking en Big Leagues al hier? Ik regel je alles zelf. Ja. Wat bent er boekingsgetoren voor drag queens? Ja, absoluut. Ja, meerdere. In Nederland sowieso genoeg. Maar hier in het noorden hebben we net echt heel volle. En ik ga liefst dezelfde touwtjes in handen, zodat ik het zelf ook een beetje plannen kan en dergelijke dingen. Zo kan ik soms 12 in Jannes komen of ja, als het lukt, dan doe ik dat. Helpt het in dat opzicht als een soort businessopleiding die je haast? Ik denk het wel, ja. Dat ik toch wel... heel wat hoor trouwens. Ja, absoluut. Maar ja, dit is echt een business. Het is wel een eigen bedrijf. Dus er is wel echt... het zakelijke gedeelte komt er ook wel echt beetje in. En dat is net makkelijk. Nee, het is een hele orenindustrie als een retailhandel natuurlijk. En dus is bij de BTW-ongiftes en dit en dat. En het rent al. Je krijgt wat oors als mij een winkel. Dus er moet wel even een kapje erbij houden. En ja... Nu had bijvoorbeeld heel vaak vrijstelling voor bepaalde dingen. Dat ze geen BTW hoeft te betalen, omdat ze in de performance-industrie zit. En ja, er moest wel een beetje erin zitten om dat al je te weten. Ja. Werk je nog in de week in een orenbaan? En ja, de ene week wat meer dan de orenweken. Maar ik heb gewoon een heel comfortabele baan dat ik in een kroeg werk of in een cafetaria, zeg maar. Dus ik kan heel makkelijk vaak mijn werkers wel omruilen of inplannen wanneer dat ik een week van tevoren al weet dat ik dan wel aan het werken en dan net. Dan is dat heel makkelijk. Want hoe zou het nou in de toekomst, in ieder geval voor de komende jaren? Nee, ik vind de kroeg nog steeds wel heel leuk. Ik heb wel een heel paar uren inmiddels op zijn. Vooral zaterdagnachten, Vrede Jan, Let, zo'n soort ding. Want dan kan ik vaak een boeking pakken. Dus dat vind ik ten eerste leuker. En ten tweede brengt het wat meer geld op. Maar nee, en het is, ik merk wat meer plezier in haar. Wist, ik vind het in de cafetaria nog steeds leuk. Doet nou aan, het zie je hier. Iets meer al, denk ik. Maar het is wel een makkelijke baan om te combineren met wat ik doe. Dus ik denk dat het in de toekomst nog wel een beetje sabloot. Ja, wat wordt dit uitbouwen? Is dit... Dus er binnen wat lijntjes onderwijs en die hing je wat in het water en ik ben wat aan het visje bij van alles en nog wat. Maar dat komt al je nog. Ja, maar in principe zoest dit wel uitbouwen willen eigenlijk. Nee. Ik ben er wel mee bezig, laat ik het zo zeggen. Ja. Het is een te leuke wereld. Achter de schermen gebeurt er van alles momenteel. Ja. Nee, daar hoef ik net alles over te vertellen. Dat komt al in de wel. Maar ik dacht even, ja, er zit bepaalde lijn nu. Er is bepaalde dromen, kan ik me voorstellen. Ja. En daar gist voorlopig eerst even voor. Dus. Nou, daar focus ik me momenteel wel een beetje op, ja. Zodat ik budgetten kennen dat het op een gegeven moment Friesland verliest. En dat is echt naar de grote sterren, maar misschien wel naar het boeteloon. Als dat maat, dan doen we dat. Ja. Ja, als ik de kans zo krijg, zoek ik het wel aan. Toch wel, hè? Ja, absoluut. Ja. Want ik heb wel het idee dat het... het was stappen vooruit, een traaien achteruit misschien. Qua acceptatie, of hoe zit dat eigenlijk? Ja, ik denk dat dat wel een beetje is hoe het momenteel gaat. Ja, we gaan de goede kant uit, maar toch gaan we een beetje de verkeerde kant uit. Het is dubbel, hè? Ja, het is heel dubbel. Ja, aan de ene kant gaat het heel best en aan de andere kant dan denk ik, ja, nee, jammer. Ja. Want dus is het een product op social media, maar is het product DM's, direct messages voortgooien voor een daal? Nee, eigenlijk niet. Nee, een product positieve reacties, product filmpjes, foto's. Maar nee, voor de rest, nee. Nee, heel weinig. Ja. Maar goed, het is nog steeds net zo accepteerd als denkst.
We binden wel, zo staren ze. We kennen het altijd veilig hoe stritten en dan laat ik het zo zeggen. Nee. En ik vind dan bijvoorbeeld de Grote Steen in Amsterdam. En dan parkeer ik en dan met de metro naar de stad. En dan probeer ik altijd wel even in de telefoon te horen. Of een belje, met de video belje. En dat ik toch me wat veiliger viel dat ik onderwijs ben naar mijn boekingtas. Maar, ja. Dubbel, hè? Ik vind het erg dat het mat, eigenlijk. Maar we moeten er toch van mij, het beste van mij zien. Dus we moeten toch dwan wat we dwan moeten zijn. Maar ja. Wat mensen dit nog mij krijgen, waar is dat het beste vinden? Want ik zeg even op TikTok, daar hast een enorm aantal filmpjes op post. Ja, klopt. Dus daar best wel op te volgen dus. En wat doet nog meer? Instagram en Facebook. Ja. En hoe kunnen mensen die het makkelijkste vinden? Curvilicious Diamonds. Gewoon die namen? Ja, gewoon mijn namen. Ja. Voor beide social media platformen hetzelfde. Ja. Jeetje. Best hij kleer of mast jong nog ergens? Ik ben van jou het kleer. Ik wil aan nog even foto's maken als ik thuis ben. En dan verbouw ik het hok nog even. Daar heb ik altijd wat een hoekje. En dan bouw ik dan van alles op. En dan ga ik daar zelf zitten. En dan bij mijn zelfreflectorapparaatje maak ik daar foto's. Maar dat doet wel weer een stier dat ik weer een beetje gewoon een soort studio setup ga, zeg maar. Ja. En wie maakt hier aan natuurlijk? Ik even een foto, maar die ben even op een social media dat ik hier achter de badenserie in Omroep Friesland café. Gaat helemaal goed komen. Ja. Ik vond het super tof dat er wierst. Ja, we krijgen nog in je noemer kennen. Een beetje. Ja, maar meestal blijven nu is Sia. Het is de flashback op mijn jeugd, denk ik. Ze zongt I got thick skin but an elastic heart. Dus het is een beetje. Dat ik alles toch maar nam ha vroeger. Dat ik alles wat zo om me heen gooien gewoon accepteerde. Dat ik dat dan maar dacht van, nou ja, ik weet wel beter. Maar dat het in die hart toch wel iets mij die doet. Ja. Succes en dank voor dat er wierst. Ontzien, denk ik. Dat zei ze, ontzien.